Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor Scheldestoor. Met wie heb ik het genoegen? Hallo Jan, hi. Met Sophie Gilliam. Oké, Sophie, wat zijn jouw contacten met West-Vlaanderen? Nou, ik moet zeggen, ik vond het heel leuk om hier te komen in de studio in Oostburg. Want ik ben hier opgegroeid. Oh. Ik ben geboren en getogen in Oostburg. Ja, daar hebben we een mooie foto van een fotocollage. Ja. Dus als we die eventjes toelichten. Nou, om links te beginnen. Ja, dat ben ik dus. Ik ben daar een jaar of 3. En daar speel ik dus als supermarkt. Wat straks dus een link is naar Scheldestoor. Ja. En ik spaarde toen al kleine potjes jam en alles om maar te verkopen in mijn supermarkt. Ja. Dus ja, dat was wel heel erg toepasselijk voor Scheldestoor, zeg maar. Ja, en dan de rechtse foto. De rechtse foto, ja, dat is het gezin waar ik uitkom. Ik kom uit een groot gezin. Oh ja? De oudste is een jongen, een broer en daarna 4 zusjes. Ja? Het waren 5 kinderen in 7 jaar tijd. Dus, Oké, ja. Dus wij zaten echt heel erg met elkaar veel aan het spelen en aan het doen natuurlijk, omdat we allemaal dezelfde leeftijd hadden. En zijn die in Zeeuw-Vlaanderen gebleven? Mijn zus die woont in Australië. Eén zus, die is op haar 16e vertrokken. Die ging surfen in Australië en die kwam daar een kerel tegen en die is daar gebleven. Precies, precies. Ja, aan de andere Ik kant geef van er de ook geen wereld. ongelijk. Maar... Nee, oké. En de rest woont nog in Zeeuw-Vlaanderen. Ja, Ah, mooi. inderdaad. Ja. Ja, en dan linksonder? Ja, linksonder zijn mijn eigen kinderen. Dat wilde ik ook wel even laten zien om het contrast in fotokwaliteit te laten zien. Dus vroeger en nu. En ja, dat is ook een beetje de leidraad die ik vanavond wil vertellen over Scheldestoor. Ja. Ja, en daarnaast zie je een foto. Ik ben dat meisje in de gele jas. En we zijn daar aan het barbecuen. Dit is in Oostburg, in de Hogendijk. Is de Hogendijk. Oh ja. En ja, deze foto heb ik eigenlijk gebruikt om te laten zien dat het vroeger toch wel een andere tijd was. En ik ben dan zo'n millennial, dus ik ben geboren in de jaren 90. En ik heb dat hele moment meegemaakt van vroeger. Dus misschien wat slechtere kwaliteit foto's, wat nog op een rolletje zat. Mijn moeder die maakte 1 foto en je stond er goed op of niet. En daarna ging die naar de fotograaf, zeg maar. Versus het contrast dat ik nu zie met mijn kinderen, dat als ik naar het bos ga, dan maak ik al 50 foto's, zeg maar. Nee, rechts onderin is ook mijn broer en ons. Oh ja, maar linksonder, dat is natuurlijk de moderne tijd, hè? Ja, precies, ja. Maar we zijn nu 2020. Hoe oud zijn de kinderen? Nu 3,5 en de jongste is 1,5. Een mooie leeftijd, hè? Nou, 3,5. Die gaat zo naar school. We gaan volgende maand kijken naar de basisschool. En dat vind ik echt heel erg. Voordat je het weet zitten ze op kamers. Ja, precies. Ja. En die oudste is er wel aan toe, hoor. Maar mama nog niet zo. Nee, maar ik kan je bij voorstellen. Ja. Maar goed, Scheldestoor. Wat houdt Scheldestoor in? Ja, Scheldestoor is eigenlijk een initiatief om de lokale leefbaarheid een beetje aan te pakken. En dat klinkt misschien heel extreem, maar 2 jaar geleden liep ik door de winkelstraat in Terneuzen. En samen met mijn man, en toen had ik 1 kindje natuurlijk. En wij keken voor ons en achter ons en er was helemaal niemand. En toen had ik zoiets van, moeten we daar niet wat aan doen met z'n allen? Dus ik ben die winkels binnengestapt en ik heb gezegd, waar denken jullie nou dat dat aan ligt? Nou, en bijna elke winkelier zei van, er wordt zoveel online gekocht op het moment en we missen zoveel aanloop in de winkel. Zoveel gezelligheid ook in de winkel, waardoor er nog minder mensen komen natuurlijk. Het versterkt elkaar. En eigenlijk een beetje een aanleiding van mijn achtergrond heb ik zoiets van, ik wil dit aanpakken. Het kriebelt aan mijn vingers om hier wat mee te doen. En welke opleiding heb je gevolgd? Vanaf de basisschool? Nou, ik heb op de basisschool op de Drieklank gezeten in Oostburg. Ah, ja. En volgens mij bestaat die nou niet meer. Volgens mij zijn die nou gefuseerd. Maar dat was christelijke basisschool van vroeger. Van daaruit ben ik naar het Swingcollege gegaan. Daar heb ik de eerste 3 jaar op het Swingcollege gezeten. Hier dicht bij de studio. Ja. En daarna ben ik verhuisd naar Hoek. Ik moet zeggen, het was best een lastige tijd even. Want ik was 15, bijna 16 jaar. Ja. Je hebt je vaste vriendengroep uit de lokale buurt. Je kent iedereen. En net de leeftijd dat je toen mocht gaan stappen. Nu mag dat natuurlijk niet meer, nu is het 18. Nee. Ja. Dus en ik hoop dat tegen de tijd dat mijn kinderen oud zijn, dat het pas bij 21 is of zo. Maar ik was 16 en ik mocht gaan stappen. En dat was het moment dat ik allemaal nieuwe vrienden moest ontdekken. Want wij verhuisden naar Terneuzen. Ah, ja. Dus wij zeggen, Terneuzen is de deur niet uit. Maar ik had natuurlijk geen brommer nog. Ik had geen auto. Nee, ik was afhankelijk van de bus. Nou, dat was toen best wel een rompslomp. Dat was een uur. In het begin hield hij dat vol, maar ja, op een duur verwatert dat. En heb ik in Terneuzen nieuwe vrienden ontmoet, waaronder ook mijn huidige man. Ah, ja. Dus ik ben altijd wel gebonden aan Zuid-Vlaanderen, zal ik maar zeggen. Ja. En dan na het Zeldres dan, ik heb op het Zeldres gezeten in Terneuzen, ben ik naar Breda gegaan.
En wat heb je daar gedaan? Logistiek en economie. Ah, Omdat ik heel erg geïnteresseerd ben in interne werkprocessen. Veel mensen denken aan logistiek, met logistiek aan externe transport. Ja, dus een richting, vrachtwagen, een richting vliegtuig. China. Ja, precies, Ja. precies. Inderdaad. Maar ik was echt wel gericht op de interne werkprocessen. Dus voorraadbeheer, personeelsplanning, capaciteitsberekening van je productieproces. Ook soort dingen. Maar ik vond het ontzettend leuk, alleen ik had zoiets van, ik wil niet 40 jaar bij hetzelfde bedrijf werken, zeg maar. Dus ik heb nog 2 opleidingen gedaan. Dat is bedrijfsmanagement en marketing. Dus meer, hoe stem je nou die interne processen af en waar heb je dat gedaan? naar buiten? Deels in Breda en deels in Dordrecht. Ah ja. Dat was zo'n module die ik kon combineren Ja. met mijn huidige opleiding. Ja. Of ja, de logistiek en economie. En daarna ben ik naar Maastricht gegaan. Heb ik universiteit gedaan voor internationale bedrijfskunde. Maar dan wel gericht op advies. Oh ja. Dus ik wilde consultant worden, dus adviseur van verschillende bedrijven. Bedrijven helpen die het bijvoorbeeld financieel wat zwaarder hadden of hun service wilden verbeteren op een bepaalde manier of wat dan ook. Die een verandering wilden. En daarom heb ik die opleiding gedaan. En heb je nog stage gedaan? Ja, ik heb stage gelopen bij Elopak Oh ja, in Terneuzen? in Terneuzen en bij Ziekenhuis de Honten. Oh, Bij de voorraad, in de zorg inderdaad. En ik heb bij Dow en ICL gezeten. De chemische industrie, want ik wilde gewoon ontdekken wat vind ik leuk. Ik wil niet mijn stage gebruiken van dit ga ik doen, maar ik heb overal een beetje stage gelopen. En heb je nog in het buitenland geweest? Voor stage? Nee, alleen voor vakantie. Oh, ja, heel veel voor vakantie. Ah, ja. Ja, dus je hebt wel heel wat ja. van de wereld gezien. Zuid-Afrika, Cuba, Dubai, Australië. Ja, mooi dat je dat Mijn moeder zei altijd, meisje, nu je nog jong bent. Ja, dat is een goed idee. Maar het is wel zo, hè? Ja. Jammer dat nou Ja, niet dat meer zie ik kan, nou hè, wel. in deze coronatijd natuurlijk. Ook, maar nu heb ik natuurlijk ook 2 kindjes. Dus dan merk je ook van, je hebt nou een ander leven. En dat is helemaal prima natuurlijk. Maar, Nou ja, op een gegeven moment kwam er een kantelpunt in je leven dat je dus Michel de Stoor begonnen bent. Ja, hoe heb je dat nou aangepakt? Want daar ben ik wel benieuwd naar, want je hebt een bepaald netwerk, maar dat moet groter worden. Ja, en ik had natuurlijk een netwerk in chemische industrie bijvoorbeeld Ja. en in de zorg. En dat is natuurlijk niet de tak waar je op wil richten. Nee. Dus Gelderstoor was echt wel een reis. Ja, een hele een reis. persoonlijke reis. Vertel aan de kijkers hoe dat die reis ervaren is. Ja, met ups en downs, hè? Eerlijk is eerlijk. Ja, maar Het was dus 2 jaar geleden in de winkelstraat van Terneuzen, waarbij ik toen die keuze heb gemaakt van, hier moet gewoon iets aan gebeuren. Nou, vanuit mijn consultancy, zeg maar, ga je eerst eens marktonderzoek doen. Je gaat eerst eens kijken van waar liggen de sterktes van Zeeuws-Vlaanderen, waar liggen de zwaktes van Zeeuws-Vlaanderen, zijn die er? Daarna ga je met ondernemers aan tafel. Je gaat eens peilen van, klopt mijn verhaal? Strookt het met jullie gevoel? Wat vinden jullie ervan? Willen jullie daaraan meewerken? En zo langzaam breidt dat uit. En ergens, ik moet zeggen dat Anouk, de homestylist, zij is interieurdesigner en zij woont in IJsendijken. En dat is een vriendin van me geworden eigenlijk sinds Scheldestoor ontstaan is. En zij heeft op een duur tegen mij gezegd van, nou Sophie, je bent zo analytisch bezig, je hebt het helemaal voor elkaar, heel je plan ligt klaar. Wanneer komt nou het doen? Want iedereen is enthousiast, iedereen wil meewerken. Dus ik ben wel heel erg blij dat ik die schop onder mijn kont heb gehad. En heb je hebt gezegd, de schop onder de kop van Anouk. Ja. Ik ken ze, was dus een keer bij mij in de studio geweest. Ja, klopt, ja, dat klopt. En toen, hoe heb je die schop ervaren dan? Wat ging je toen Ja, doen? heel fijn. Want ik had denk ik net nog die laatste bevestiging nodig van dit gaan we doen. En ik weet nog, toen ik die schop onder mijn kont gekregen had, toen kwam ik thuis en toen keek ik naar mijn zoontje. En die was aan het swipen op de tablet. Hij was een filmpje aan het kijken. En ik denk, joh, als die straks 15 is, 20 is, dan ga ik niet eens meer met hem winkelen waarschijnlijk. Want dan wordt alles gewoon via een 3D-printer of misschien wel al een 4D iets. Wordt uitgeprint. En ik denk, nou, gaan we daar naartoe? Dat er steeds minder winkels komen, steeds meer te huur worden in de regio. Ik denk, nee, dat gaan we niet doen. En eigenlijk op dat moment heb ik alles lokaal gekocht. Dus ik heb offertes opgevraagd bij lokale ondernemers. Er is een webbouwer uit Terneuzen, die heeft de website gemaakt. Er is Hoe heet de website? Scheldestoor. Scheldestoor.nl. Ja, Schelde van de Westerschelde, zeg maar. Ja. En store is dan het Engelse woord voor winkel. Ja. Want toch een beetje dat moderne, een beetje de nieuwe generatie meekrijgen, zullen we maar zeggen. Dus die hebben de website gemaakt. En dan is Sas van Gent, die heeft een logo gemaakt. Nou ja, en onze marketing heeft de Zeeuwse Storm uit IJsendijk heeft een marketingplan geschreven. En zo hebben we met z'n allen aan tafel gezeten om er wat van te maken. Ja. En nu zijn we eind juli, begin augustus, zijn we live gegaan. Ja. Hebben we eerst een testfase gedaan. Ja, je merkt natuurlijk in het begin wel even dat het ook bij deelnemers die voor het eerst een bestelling binnenkrijgen, die dan bellen van, nou, hoe werkt het nou precies? Je moet er even doorheen. Maar ik denk, na een maand ging het rollen.
En ik ben heel blij dat we het zijn opgestart. Als een rollercoaster? Ja. Nou, het is niet zo dat je zegt van... je hebt zo'n booming lancering dat je heel de economie van Zuid-Vlaanderen gelijk kan bijdragen. Maar om een idee te krijgen, hoeveel deelnemers participanten heb je nou? Oh ja, nou ja, we begonnen toen we live waren met 10. Dat was nog niet zoveel, maar ik wilde een select groepje voor mijn testfase. Van verschillende branches, verschillende type ondernemers. En je weet wat voor natuurlijk niet of het slaagt. Nee, dus ik denk, nou, hoe meer je er hebt... Nou ja, precies, even een pilot draaien, zeg maar. En ik denk dat we 8 weken geleden zijn gestart met deelnemers echt actief benaderen. En nu zijn er al een stuk of 30 aanmeldingen. En die zijn nu al bezig hun product op de webshop te zetten en dergelijke. Dus er staan er nou 15 online, denk ik. Oh, leuk. En wat is dan jouw verdienmodel? Een bemiddelingspercentage over de verkoop. Oh ja, een bepaald percentage van de verkoopprijs. En dat is een bewuste keuze geweest. Want als je een vast bedrag vraagt, dan zijn die deelnemers al wat kwijt. Oh ja. En als jij zoiets hebt van het gaat niet met iedereen heel goed. Met sommigen natuurlijk wel. Het gaat niet met iedereen slecht of zo. Daar gaat het niet over. Het gaat eigenlijk meer over meegaan in die ontwikkelingen naar de toekomst, zeg maar. Ja. Maar als je dan een vast bedrag per maand of per jaar al vraagt, ja, dan zijn ze al kwijt en je hebt nog niks. Je hebt nog niks gedaan. En ik moet nog opstarten, eerlijk is eerlijk. Ja. Ik moet nog mensen weten dat je bestaat, dat je er bent. En er moeten ook nog deelnemers op om hun voorraad erop te zetten natuurlijk, een assortiment. Dus daarom heb ik zoiets van, doe een bemiddelingspercentage over de verkoop. Dat geeft mij de tijd om goed na te denken over die opstartfase. De tijd te nemen om alles goed in te richten. En dat geeft deelnemers minder risico. Ja. Dus in principe als je niks verkoopt, dan... Ja, en we helpen ook met je voorraad erop zetten. Er zijn ook heel veel ondernemers die juist zoiets hebben van... ik ben nu nog niet online, want ik weet niet waar ik de tijd vandaan moet halen... om een product online te zetten. Maar kunnen ze dan ook bij jou terecht dat jij ze wegwijs maakt in het online gebeuren? Ja, zeker. Ja, vertel. Ja, nou, we hebben een Scheldestudie. Dus dat is een soort nieuwsbrief waar wij instructievideo's op YouTube laten zien... van hoe doe je dat nou... maar we hebben ook offline trainingen gepland staan. Die waren natuurlijk voorbereid, maar nu met dat corona is dat even opgeschort. Maar vanaf dat het weer allemaal zou kunnen, gaan we dus ondernemers bij elkaar halen op basis van hun interesses en hun... we zeggen dat waar ze in willen groeien. Dus sommigen willen groeien in marketing en hoe krijg ik nou naamsbekendheid. En die training geven we natuurlijk niet allemaal zelf, want we hebben hele mooie marktspecialisten hier zo, marketingspecialisten. Dus die kunnen dan die training geven bijvoorbeeld. Dus ook zulke diensten zijn hartstikke welkom. Dus je bent eigenlijk een verbinder tussen allerlei vraag en aanbod van producten, maar ook van trainingen bijvoorbeeld. En samenwerking. Ja. Onze slogan is ook Scheldestore, het online platform dat Zuid-Vlaanderen verbindt. En een verbinding is natuurlijk 2 schakels met een verbindingslijntje. Bijvoorbeeld vraag en aanbod bij elkaar brengen. Inwoners die een sponsor willen voor een voetbalclub, moeten natuurlijk wel lokale ondernemers steunen, zou ik maar zeggen. Want dat gaat samen. Dat is een soort verbinding, dat doe je voor elkaar. Maar ook een stukje verbinding tussen... we zijn nu bijvoorbeeld bezig met de kerstpakketten. En als ik nu al merk hoeveel van onze deelnemers elkaar hebben gebeld om te kijken van, goh, jouw product, ik noem eens iets, borrelhappies, en ik verkoop wijn, dat past zo goed bij elkaar. Ook daarin die samenwerking zoeken om uiteindelijk bedrijven een supermooi pakket aan te bieden voor hun medewerkers, om hen te bedanken. Ja, je kunt ze ook uit China laten komen natuurlijk, via allerlei andere bedrijven, maar je hebt echt de passie voor lokaal. Toch? Ja, dan wil ik iets laten zien. Ja, graag. Daar zijn we aan toe nou. Ja, want we hebben ook een Scheldepas. Ja, en wat kun je ermee? Die Scheldepas kan je meenemen naar al onze deelnemers. En zij hebben een tablet, dus zij kunnen die QR-code die erop staat, scannen en dan krijg je punten. Oh ja. En die punten die kan je inleveren voor een eigen kortingsbon. Dus dan krijg je 5 of 10 of 25 euro korting op je aankoop. Online of in de winkel, kan allebei. Maar je kan ze ook doneren aan een goed doel. En daar zijn we dus ook nog naar op zoek. We hebben nu 2 goede doelen online staan. Dat is een meneer die heeft helaas in maart het bericht gekregen dat hij kanker heeft. En hij wil zich inzetten voor het KWF. En hij heeft zijn ouders daar al aan verloren. En een broer en een zus. Dus dan heb ik zoiets van, dat is een lokale man uit Zuid-Vlaanderen. Daar sta ik met hart en ziel achter. Ja. En een dierenambulance. En die helpt diertjes in nood. Want je wil niet weten hoeveel... ik heb die foto's gezien van konijntjes in kiko's en zo. Dat is echt... de beesten af. Ja, inderdaad. Okay. Ja. En ik ben nu bezig met een voetbalvereniging. Want die zorgt natuurlijk voor leefbaarheid. Voor de jeugd bezig te houden, zal ik maar zeggen. En ik voetbal zelf ook. Dus
En Dat is ook wel heel leuk. Ajax of is het een andere club? VV IJsendijk. Tieke. Ja, leuk. Maar ik zit maar op dames 3 hoor, dus ik kan helemaal niet zo goed voetballen, maar het is gewoon gezellig. Het is gewoon gezellig, Ja, hè? precies. Maar dus, we zijn dus naast op zoek naar goede doelen. En als je dus bij Schuilsoor iets koopt, dan hoop ik dat je het terugbrengt naar de regio, zou ik maar zeggen. Ja. En dan kan ik gelijk wel de cadeaubon laten zien. Ja, zeker. Dus als je die punten, die schaaldepunten noemen ze het, van die pas inlevert, dan krijg je dus een cadeaubon thuisgestuurd en in je e-mail. Dus je kan kiezen of je hem online gelijk inlevert of weggeeft voor de verjaardag, mag ook. Ja, dan kunnen we ook een cadeautje doen natuurlijk. Ja, inderdaad. Cadeaubon. Ja. En zeg je van, nou, ik wil wel mijn medewerkers een kerstpakket geven, ik noem maar eens iets, maar ik vind een heel pakket vind ik moeilijk kiezen. Nou, dan kan je elke ondernemer supporten. Ja, dus, prachtig. Ja. Heb je zelf het ontwerp gemaakt? Nee, dat heeft Recht door Zee gedaan. Dus dat is Dat ken ik natuurlijk. Ja, en ik moet zeggen dat ook Anouk de basis hiervoor heeft gelegd, hoor. De kleuren en dergelijke. Ook al? Ja, dat is echt een kleurenspecialist. Een gouden mens, ja. Helemaal goed. Nou, ik heb vroeger kwam bij ons de SRV-man. Ja, daar heb ik een filmpje van. Maar Ja. het is zo, daarnet zei ik het natuurlijk al bij de foto's, het verschil tussen vroeger en nu is aan de ene kant enorm. En aan de andere kant is er toch ook niks nieuws onder zon. En dat wil ik gewoon eens even laten zien met een filmpje. Zullen we even gaan genieten? Ja. Nou, geniet ervan. Leven de man die de cider, de koffie en de melk, de boter, kaas en eieren en alle andere levensmiddelen thuis bij u aan de deur brengt. En iedere week een speciale aanbieding. Leven de SRV Melkman. Leven de man van de SRV van je hip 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 hoeré. Leven de man die de cider, de koffie en de melk, de boter, kaas en eieren en alle andere levensmiddelen thuis bij u aan de deur brengt. En iedere week een speciale aanbieding. Leven de SRV Melkman. Leven de man van de SRV van je hip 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 hoeré. Geweldig, hè? Dit is zo geinig. Hoe kom je erbij? Ja, nou ja, het was eigenlijk wel... Ik was heel erg bezig met het concept van... Ergens wil je gewoon die... Ja, noem het passie. Gewoon die gezelligheid in de winkelstraten. Dat leuk shoppen. Dat ook winkels in je buurt, nabij je buurt. Buurtwinkels bijvoorbeeld, zo heette ze vroeger. Wil je terugbrengen. Ergens gewoon dat het heel logisch is om gewoon in je eigen dorp of plaats je inkopen te doen. Of het nou boodschappen is, of producten, of diensten, of wat dan ook. En het is tegenwoordig zo normaal om het online te kopen en dat het niet meer uitmaakt bij wie je het haalt. Dat ik eigenlijk een soort van, met zulke soort filmpjes probeer ik gewoon weer even de bewustwording te creëren van koop lokaal. Want er waren best wel veel leuke dingen van vroeger en voordelen die ze vroeger hadden voor de ondernemers, maar dus ook voor je voetbalclub. Het Ledeltheater bijvoorbeeld in Oostburg, die heeft ook sponsors. Het zijn allemaal bedrijven uit jouw regio, zodat jij naar de bioscoop kan. Ja. Nou, we leven nu begin oktober. En nou heb ik begin oktober als stadsomroeper weer de Holy Spiritus is geopend. Geweldig. Ja, ook allemaal lokale. Er zijn 30 ondernemers. En die allemaal lokale producten daar samen. Ja. En het is natuurlijk een hoop gezelligheid. Hè? Ja, dat is echt... Want het Holy Spiritus zit toevallig ook op ons platform. Ja, heb ik gezien. En, ze hebben al gezegd van kom ook eens naar die markt. Kom eens daar die gezelligheid proeven, zeg maar. Dus inderdaad, ja. Nou, ik denk dat je in de toekomst een druk bestaan hebt, want als je ze allemaal bezoekt, natuurlijk. Ja, dat is ook heel gezellig hoor, dus dat is prima. Zulke dingen mogen tijd kosten, toch? Ja, daarom mee. Oké, wat heb je nog? En dat is eigenlijk voor een prijsvraag. Oh, zullen we het daar dan mee afsluiten? Ja, dat is prima. Nou, leg uit, alsjeblieft. Kijk, een tas, want dat zit ook een beetje in ons logo, dus je mag bij elke tas aan Schuilsoor denken. Nee, dat is flauwekul. Maar... het is eigenlijk zo, ik ben op zoek naar die passie van vroeger, zeg maar. Voor dat winkelen, voor dat lokaal beleven. Dat alles hier gewoon normaal was, dat je het uit de buurt haalde. Dus ik zou eigenlijk eens willen vragen aan mensen om het in te sturen wat hun mooiste herinnering was aan het winkelen van vroeger. En ik heb het al aan mijn vader gevraagd en die zei dus de SRV. Oh, het is het idee van je vader dan. Die noemde het. Ja. Dus, maar er zijn natuurlijk zoveel meer dingen van vroeger die we nu ook gewoon kunnen neerzetten. En ik zou heel graag willen vragen naar de mooiste herinneringen van vroeger. Meer dan 10 jaar geleden, voor de tijdperk van internet, zal ik maar zeggen. En van alle herinneringen, degene die me het meeste raakt, zal ik maar zeggen. Eigenlijk de top 5 wil ik graag delen met inwoners van Zuid-Vlaanderen. Ja. En dan de winnaar die daaruit komt, die krijgt een tas. En hoe moeten ze dat opsturen? Naar een e-mail naar jullie? Nou, ik wou het eigenlijk maar onder de Facebook doen van Scheldemondig.
Oh, Ja, dus als jullie dit filmpje, deze video plaatsen, dan kunnen ze op Facebook bij Schaaldemondig reageren. Ja, en dan welk Met de e-mail? mooiste herinnering. Oh, naar het e-mailadres. Dat is Sophie, Sophie, @schaaldestoor.nl. En wanneer wordt het einde van de prijsvraag? Aan het einde van de uitzendingen. Tot wanneer kunnen ze het inzenden? Tot wanneer de uitzendingen van Schaaldemondig klaar zijn. Oh ja, helemaal goed. Dus in november. Ja. In november. Nou, klinkt goed. Ja, hè? Zal ik er Mooi eentje tas, met hè? jou delen, wat ik heel leuk vind? Ja, dat is goed. Ja, de tas past wel bij het interieur. Ja. Maar goed, wij hadden vroeger in de polder in Brabant, hadden wij dus een leverancier. Die kwam op vrijdagavond, de dingen op, de boodschappen, opschrijven met zijn balpen in een boekje. Mm-hmm. Dan ging zijn zoon, die ging dat zaterdags ombrengen. En hij met zijn fietsje erachteraan van de nabestellingen nog. En dan legde hij altijd een hoop snoepjes op tafel. En ik moest ook van de pastoor de parochieblaadjes rondbrengen. En ik volgde precies die route. En die snoepjes. Dus overal lagen snoepjes op tafel. Dus dan kreeg ik overal een handvol snoep. En wie weet moeten we dan met Schaaldestoor ook doen. Overal snoepjes in die dozen stoppen. Ja, bijvoorbeeld. Of Zeeuwse babbelaars. Hè? Ja, inderdaad. Of Scheldemondjes. Scheldemondjes. Ja. Goed. Nou, passie genoeg hier in de studio. Ja. Nog een wens? Of dat je aan de kijkers mee wilt geven? Of is alles al verteld? Alles is verteld. Ik wil je alleen bedanken voor dit leuke gesprek. Ja, Dankjewel, ik jou Jan. ook. Want het is natuurlijk ook niet door corona dat alle mensen kunnen en durven komen. Ja. In ieder geval, we hebben een veilig gesprek gehad. Alles is goed verlopen. Nou, hartelijk dank dat je er was. Want je bent natuurlijk druk bezig. En heel veel goeds voor je familie en je gezin en zo. Ja, dankjewel. Dankjewel, Goed. Jan. Nou, beste kijkers, dit was weer informatie over, hoe heette het ook alweer? Schaaldestoor? Schaaldestoor. Oké. Ja, schaaldestoor.nl. Niet vergeten, hè? Oké.